die mij kennen, die weten dat ik niet gauw met een bek vol tanden sta. Nu ik dit vandaag heb gezien, sta ik hier eigenlijk met een bepaalde schaamte. Vanuit mijn ervaring als jongerenwerker, bij het antidiscriminatiebureau onder andere, zou ik toch moeten weten wat er in de maatschappij speelt. En zou ik toch meer moeten weten over onder andere de situatie van Antillianen. En dan moet ik echt met schaamte zeggen dat het eigenlijk vrij weggezakt is. Ik weet er eigenlijk niet zoveel over. Een van mijn beste vrienden is net terug van het eiland. En het enige wat ik tegen hem kon zeggen, wat een beetje zinnig was: hoe was het weer? Het initiatief wat hier vanavond tentoongesteld wordt, is eigenlijk ook waar Walcheren Mozaïek voor staat. Openheid, jezelf duidelijk naar voren brengen. En dat is het eerste wat ik nu ga doen. Zou het licht in de zaal misschien aanmogen? En ik ga zelf allereerst mijn jas uittrekken. Mijn sjaal gaat uit. Af eigenlijk. En de pet af. Of dat nou een hele verbetering is iets anders. Goedenavond Vlissingen. Ik ben Adil, bestuurslid van Walcheren Mozaïek. Welkom allemaal. Kijk, nou weet ik tegen wie ik praat en jullie weten ook wie zit er nou achter die dikke jas en die muts. In ieder geval de pet. Nou, Walcheren Mozaïek staat dus eigenlijk voor wat hier vanavond tentoongespreid wordt. Openheid, verschillende culturen die bij elkaar komen. Verschillende culturen die elkaar ook wat bijbrengen over hun eigen cultuur. Samenwerking, noem het allemaal op. Voor de mensen die het niet weten, mozaïek is een verzamelstuk van kleine pieces, kleine stukjes, die uiteindelijk samen iets moois voortbrengen. Daar staat Walcheren Mozaïek voor. En in dat kader, ondanks dat het allemaal een beetje weggezakt is bij mij, hebben wij de Walcheren Mozaïekprijs. Nou, wat is de Walcheren Mozaïekprijs voor de mensen die dat nog niet weten? De Walcheren Mozaïekprijs is een prijs, eigenlijk een stimulans wil ik het eigenlijk meer noemen. Een stimulans om je in te blijven zetten op het gebied van diversiteit. Dat kan cultureel zijn, maar dat mag ook op leeftijd zijn. Dat mag zelfs op geslacht zijn, op wat je maar wil. En dat duidelijk naar voren brengen in de maatschappij. Ook daar hebben we dus genomineerden voor. En dat ga ik doen, want ik heb gezien op televisie dat ze dat ook van een blaadje aflezen. En juist door die schaamte die ik nou voel, de schaamte dat ik gewoon niet precies weet hoe het bijvoorbeeld zit met de onafhankelijkheid, het autonoom worden van de Antillen, terwijl het zoveel in het nieuws is geweest, dat ik dat gewoon niet weet. Dat ik dat gewoon niet bewust heb meegekregen. En dat is het probleem waar we in deze maatschappij denk ik tegenaan lopen. Ik denk dat ik spreek voor 90% van de Nederlandse bevolking. Je krijgt het mee, je ziet het op televisie, maar het is een ver van mijn bedshow. En dat is gewoon schaamte wat ik hier voel. Nou ja, goed. We gaan niet te emotioneel worden. Want het is een mooie avond. De Walcheren Mozaïekprijs. Nou, er is mij gevraagd, zeker om mijn babbels, om het niet te lang te houden. Ik ga proberen of ik dat voor elkaar krijg. Ik ga 5 genomineerden die zich op een of andere manier met een activiteit afgelopen jaar 2010 in de media hebben gezet. Maar niet alleen de media, maar ook vooral hun doelgroep hebben bereikt. Die gaan we hier op het podium roepen. Ik hoop dat iedereen er is en er zal een stukje verteld worden van wat het project nou inhoudt. Wie kan dat nou beter dan degene die er daadwerkelijk mee bezig zijn? En ik neem aan dat jullie mij nu ook wel weer genoeg gehoord hebben voor even. Dus ik wil allereerst op het podium roepen de vertegenwoordigers van de Hogeschool Zeeland, in willekeurige volgorde trouwens. Hè? Hier gebeurt alles eerlijk. In willekeurige volgorde wil ik eerst de vertegenwoordigers van de Hogeschool Zeeland hier hebben. Mag ik een applaus? En de vertegenwoordigers natuurlijk. Nou hoop ik dat er iemand naar beneden komt. En ik zie beweging. Hartstikke goed, meneer. Nou goed, het is een lange weg. Dus voordat meneer hier is, kan ik vast nog wel wat vertellen. De Hogeschool Zeeland heeft een jaarlijks terugkerend ritueel. Namelijk de Multiculti Day. Toevallig staat de Hogeschool Zeeland als eerste op mijn lijstje. Maar leuk om te vermelden is ook dat ik tijdens mijn studie onderdeel uit heb kunnen maken van een promotieteam allochtone studenten. Wat onder andere ervoor heeft gezorgd dat deze Multiculti Dag mogelijk is. Goeiedag, stel u eens voor. Ik
ik ben Walter van Uden. Ja, ik heb zijdelings met de Multiculti te maken, maar de drijvende kracht erachter, Dorike Kuipers, die kon hier helaas vanavond niet zijn. Zij heeft zich de afgelopen 10 jaar ingespannen om de Multiculti Day te organiseren. En ja, de laatste keer, de 10e keer in mei van afgelopen jaar, is het een groot succes geweest. We hebben geld ingezameld voor Nurses on Tour. Heeft 2000 euro opgeleverd. Ook een heel mooi multicultureel... Absoluut. Dat is één ding. Het brengt 13 verschillende culturen bij elkaar. Samen met de Maand van de Vrijheid. En allerlei maatschappelijke instellingen hier in Zeeland. Hartstikke goed. Tuurlijk. Zijdelings met Multiculti Day te maken heeft, maar waar we als hogeschool heel erg trots op zijn, is dat we de afgelopen 2 jaar winnaars hebben gehad voor andere studenten van onze hogeschool voor de Echo Award. En dat is een heel mooi initiatief en ook dit jaar gaan we weer met 2 kandidaten mee. Nou, Hogeschool Zeeland, hartstikke duidelijk. Wie is er trouwens op die Multiculti-dag geweest? Mag ik handen zien? Oké. Nou, dat zijn er zeker wel 8, 9. Het staat altijd in de krant, het is hartstikke leuk. Verschillende culturen. Ik ben er dit jaar ook geweest, ook weer namens Walgermuziek. En zoals ik al aangaf, ik ben één van de stuwende krachten erachter geweest die dat mogelijk heeft gemaakt. Maakt absoluut niet uit, klappen hoeft niet, maar... Dank jullie wel. Maar goed, u gaf net aan de Echo Award. Ik zal even kort, ik denk dat u het beste uit kan leggen wat dat is. Ja. De Echo Award is een landelijke prijs voor talentvolle allochtone studenten die hier in Nederland naast hun studie ook op andere terreinen heel goede activiteiten verrichten. Dus naast hun studie doen ze nog allerlei andere dingen die voor de maatschappij van nut zijn. En daarmee kunnen ze een landelijke prijs winnen. En die prijs heeft niet alleen een geldelijk gewin, maar die leidt ook tot een maandstudie in de Verenigde Staten. Nou, absoluut de moeite waard. Een applaus voor eerste genomineerde Hogeschool Zeeland. Mogen we aan deze kant gaan staan, dan ga ik even van de kant. Nou, zoals ik al aangaf, we hebben 5 genomineerden. Dan wil ik nu graag naar voren roepen de vertegenwoordigers van Nurses on Tour. Ja, daar komt het allemaal. Ook al zoals aangegeven onderdeel van de Hogeschool Zeeland. Ik zie toch dat er aardig wat talent op academisch niveau rondloopt. Hier in Zeeland. Hoi, stel je eens voor. Hoi, ik ben Lisette Pleiten. Nou, Lisette. Ja, ik denk dat ik de microfoon aan jou geef. Nou, wij zijn van Nurses on Tour, we hebben op de HZ ook gezeten. We zijn eigenlijk op een stage gegaan in Ghana. Toen hebben we daar een project op gezet om malaria terug te dringen. We zijn naar afgelegen dorpen gegaan waar we voorlichting geven en netten. We zijn inmiddels afgestudeerd. Leroy, de voorzitter van de stichting, heeft ook een keer de Echo Award gewonnen van de HZ weer. Dus dat was ook wel leuk. En ja, we doen benefietconcerten hier om mensen in beweging te zetten. En ja, we hebben benefietconcerten georganiseerd 2 keer hier in het Arsenaal ook met allerlei dansen vanuit verschillende landen, dansgroepen, dansscholen. En die hebben hier acties gevoerd en met z'n allen kunnen we dan voorlichting en malaria-netten uitdelen in het noorden van Ghana. Dus. Nou, heel mooi. Alleen Ghana of gaan jullie ook je activiteiten uitbreiden naar de rest van Afrika of naar Midden-Amerika? Hebben we nog niet op de planning, maar wie weet waar het belandt. Oké, hartstikke goed. De tweede nominatie, Nurses on Tour. Het is allemaal een beetje laafjes hoor. Dat geklap, jullie hebben pijn in je hand of zo. Kijk, wat hier vandaag gepresenteerd wordt is natuurlijk niet niks. Het gaat er niet zozeer om dat je die prijs straks mee naar huis neemt, de Walgermuziekprijs. Die prijs hebben jullie nog niet gezien en krijgen jullie zo meteen te zien. Hij is leuk, hij is mooi, maar dat moet niet de reden zijn. Het is een stimulans om op deze manier verder te gaan. Nou, de eerste 2 genomineerden beloven veel goeds. En we gaan gewoon op die tour verder. Mag ik de vertegenwoordigers van de 3e genomineerde Stichting Arduin. 3 dames sterk. Kijk eens aan. Nou, de dames zijn oververtegenwoordigd, zien we. En ik heb het genoegen om naast mij op het podium te hebben. Dan eentje aan deze kant, alsjeblieft. En 2 aan deze kant. Of omgedraaid. Maakt allemaal niet uit. Stel je eens voor. Petra Varenkamp. Heel leuk.
Elke Geersen. 3 dames van Stichting Aruin. Goed. Wie gaat wat vertellen over het project? Laten we bij u beginnen. Wat houdt het project in en hoe heet het project? Stichting Arduin, ik ga het even toelichten wie wij zijn. Stichting Arduin is een stichting die ondersteuning biedt aan mensen met een verstandelijke beperking op het gebied van wonen, werken, recreatie en ook leren. En leren doen wij onder andere aan de Academie voor Kwaliteit van Bestaan. En afgelopen zomer hebben we een multiculturele zomeravond georganiseerd. En daarbij Walger Mozaïek uitgenodigd om dit samen met ons te verzorgen. En meneer Raymond die zei net van ja, wij zijn Nederlander, wij zijn Curaçaoenaar. Ik wil daaraan toevoegen, wij zijn met elkaar gewoon, we zijn gewoon mensen. En laten we in plaats van wat afwachtend te zijn, eens nieuwsgierig zijn naar elkaar. En proeven. Er was van alles te eten, er was muziek, er was dans uit allerlei landen, culturen. Laten we eens nieuwsgierig zijn naar elkaar en een stapje verder gaan dan integratie. Wij hebben hoog in ons vaandel staan inclusie. Een inclusieve samenleving waar gewoon iedereen deel van uitmaakt. En dat was bij ons de multiculturele avond. Nou, mooi en duidelijk verhaal, dankjewel. Jij hebt de avond zelf meegemaakt, hè? Wat vond je nou het leukste op de avond? Of wat is je nou echt bijgebleven? Waren er lekkere hapjes? Ja. Kijk. Vanuit wat voor landen bijvoorbeeld? Marokko? Misschien vanaf Curaçao? Ook alles. Je was het Zeeuws meisje? Met spiegeltjes en al? Of, Nee. Oké. Een applaus voor Stichting Arduin. We zijn al over de helft. De 4e genomineerde wordt steeds spannender. De 4e genomineerde, Misa Criolla. Oh, daar komt ze. Ja, dit zijn dan wel allerlei projecten die voor mij gewoon heel erg duidelijk zijn. Hoi. Hoi, ik ben Marissa Jaspersen. Ik kom hier namens mijn moeder, Rocio Castro Jaspersen. Zij heeft een kerkdienst goed georganiseerd, om de maand, voor Zuid-Amerikanen en ook voor andere culturen. En haar bedoeling is om verschillende culturen bijeen te brengen door middel van muziek en hapjes en gewoon de cultuur van het geloof, van het katholieke geloof uit Zuid-Amerika samen te voegen. En ja, verder kan ik eigenlijk niet veel over vertellen, want het is niet mijn organisatie. Maar ja, ik ben er heel trots op. Dus. Nou ja, ik zie dat je gelijk naar de hoek in wil. We gaan er ook niet verder onder druk zetten. We kunnen het zo lang maken als dat we willen, maar dat doen we natuurlijk nu even niet. De laatste genomineerde. De vertegenwoordiger of vertegenwoordigster van de glazen kast. Volgens mijn blaadje, zoals bij elke show, gaat er altijd wel iets mis. Dit is ons moment. Zoals bij elke show heb ik hier dus een klein prijsschemaatje. Ik ben op zoek naar meneer Krautwurst. Dan kijk ik even met een schuin oog naar de organisatie van Walger Mozaïek. Zou komen. Nou, is even niks aan de hand. Geen probleem. Ik heb wat informatie, dus we kunnen altijd gewoon doorgaan. Krautwurst, wat deden die nou? Nou, het is vrij moeilijk onder woorden te brengen. Ik ga even een bestuurslid naar voren roepen. En dat is Jules. Alex. Officieel, niet in functie, maar de man die altijd alles weet. Kom even op het podium, Alex. En hij had hier niet op gerekend, dus ik wil echt even een Vlissings, Antilliaans, Marokkaans, wat dan ook applaus. Onze alleskunner Alex Soplantilla.
dames en heren. De Glazen Kast is een museum in de Ververijstraat in Middelburg. Een beetje alternatief van een particulier. Maar het is een prachtig museum en het heeft bijvoorbeeld Umoja, het project van Bluff hebben ze ook gehad. Maar vorig jaar was ons bijzonder opgevallen een project rondom de asielzoekerskinderen. Ze hebben net als Stichting Arduin, wat ik daarnet hoorde, dezelfde doelstellingen, mensen bij elkaar brengen. Het is niet zo'n museum net als een ander museum, maar mensen bij elkaar brengen met belemmeringen, in contact brengen met elkaar, praten met elkaar, ontmoeten in het museum. En dat was ons erg opgevallen. Ze gingen naar het asielzoekerscentrum, foto's maken met elkaar, een project, tentoonstelling in dat museum. En dat vonden we heel erg prachtig, dus daarom hebben we hen ook genomineerd. Ze zouden hier vanavond zijn. Dus het is heel erg jammer dat er nu niemand is op dit moment. Misschien dat ze nog komen. Maar dat is de reden in ieder geval waarom ze uitgenodigd zijn. Om mee te dingen naar de Walcheren Muziekprijs. Goed. Alex, ik heb nog een verrassing voor je in petto. Voordat je wegloopt. Kom eens op het podium. En dat is het mooie van live shows. Komt er niemand eruit. Aangezien er geen vertegenwoordiger op dit moment is. Voor de oplettende toeschouwer. Ik had het net over openheid, bekendmaken, naar voren treden. Ik stuurde de genomineerden allemaal de hoek in. Volgens mij is dat niet helemaal de bedoeling. Dus, ik ga jullie eigenlijk organisatie voor organisatie naar mij toe roepen. En dan neem je een mooi plaatsje hier zo. Zodat iedereen kan zien wie je nou bent. Want jullie staan eigenlijk best wel verscholen. Hogeschool Zeeland, kom maar naar voren. En een mooi bloemetje van onze bestuurslid Joyce. Nurses on Tour. En hou even in de gaten, Vlissings applaus. Wat ik nou hoor, dat is een wijkcentrum. Stichting Arduin. Misa Criolla. En Alex Soplantilla in een dubbelrol voor de glazen. Zien jullie deze kanjes? Want dat is het enige wat ik erover kan zeggen. Dit zijn kanjes. Mensen die zich inzetten met een bepaalde activiteit, een bepaald idee, een bepaalde drijf, om hem toch die multiculturaliteit naar voren te laten komen. Het is heel divers. Hogeschool Zeeland, Stichting Arduin, Nurses on Tour gaat zelfs richting Afrika. Dus dan wil ik de anderen natuurlijk ook niet tekort doen. Geweldig gewoon. En ik hoop dat deze nominatie voor jullie dan ook daadwerkelijk als een drijfveer mag dienen. En dat we in de toekomst nog meer van zulke soort activiteiten ook anderen mogen begroeten hier. Nou, een verplicht onderdeel. Anders heb ik echt een probleem met mijn bestuur van Walcheren Muziek. Is even iets vertellen over ons aankomend programma. Wij hebben een website, namelijk www.walcherenmozaïek.nl. Er staat geen reclame op of wat dan ook, dus we komen daar niet mee in de problemen. www.walcherenmozaïek.nl. Daar kan je alle informatie op vinden van activiteiten die geweest zijn, activiteiten die er aankomen, onze visie, noem het allemaal op, hoe je aan kan melden, hoe je informatie kan aanvragen. Alle input van jullie is welkom, is eigenlijk belangrijk. Zonder jullie is er geen Walcheren Muziek. Zonder jullie is er geen multiculturele samenleving. Dus, input. Ik hoorde die meneer achterin, en die is zichtbaar, heel goed, over een Antilliaanse, corrigeer mij even, Antilliaanse stichting. Ik zou je vanuit deze positie uit willen nodigen om met je Antilliaanse stichting, al ben je maar met z'n drieën, in elk geval bij onze vergaderingen aanwezig te zijn, ideeën te hebben, input te geven en samen met ons te bekijken wat we daaraan kunnen doen en hoe we dat kunnen ontplooien. Bij deze, het is eigenlijk een uitdaging. Activiteiten die wij de komende tijd gaan doen, 2011, waar we ook de verschillende subsidies voor aangevraagd hebben bij onder andere gemeente Middelburg, gemeente Vlissingen en verschillende subsidiegevers die ik misschien vergeet hier bij mij, excuses daarvoor. Wat doen wij onder andere? We doen leuke dingen, sportieve dingen, zoals voetbaltoernooien. Vlissingen
Middelburg, noem het allemaal op. Maar ook Missa Creole, verschillende religies bij elkaar. We doen ook vrouwendagen. Ja, we houden ook rekening met vrouwen. Mannendagen kunnen we ook organiseren. Ideeën zijn altijd welkom. Dit is maar om aan te geven dat we met Walcheren heel divers zijn. De leukste dingen, naar mijn mening de leukste dingen, voetbal heb ik nou aangegeven. Maar iedereen heeft natuurlijk zijn eigen interesses en alles is mogelijk. The sky is the limit bij ons. Komen we uiteindelijk toch op het punt waar jullie allemaal nu voor op het podium staan. De uitreiking. Mag ik toch mijn grote vriend Jules op het podium roepen? Ik dacht dat je er onderuit kwam, maar dat gebeurt niet. En Jules heeft in zijn hand de befaamde en eigenlijk de zo gewenste Walcheren Muziekprijs, waar iedereen naar uitkijkt. Nou moet ik even zeggen, dit is misschien leuk om te horen. We hebben nou net gehoord dat er iets viel en ik hoop niet dat dat de prijs is. Vorig jaar... Jules, normaal gaat er maar één ding mis tijdens een hele show, hè? Vorig jaar hebben wij het voor elkaar gekregen. Toen had ik ook de eer om het te mogen uitreiken. Toen hebben we het voor elkaar gekregen om een mozaïek in letterlijk, wat was het, 1600 stukjes uit te kunnen delen. Hij was gevallen, maar hij is nu gelukkig nog heel. Dit is hem. Toon hem even aan het publiek. De Walcheren Muziekprijs 2010. Dat is waar jullie, als leukigheidje, waar jullie eigenlijk met z'n allen voor gestreden hebben. Dit is het eerste jaar dat ik actief betrokken ben geweest bij het nomineren en ook bij het jureren. Nou, petje af voor het bestuur van Walcheren Muziek, want het is een geweldig moeilijke opgave om hier nog wat uit te vinden. Wie is de beste? Wie is de slechtste? Daar willen we helemaal niet eens in denken. We hebben bewust gekozen eigenlijk uit vele inzendingen, die ook vanuit de maatschappij kwamen, om een zo divers mogelijk nominatieveld te hebben. Nou, dat hebben we. Dat ga ik niet opnieuw opnoemen. En toen kwam de stemronde. En die was heel erg moeilijk. Dus ik wil nogmaals benadrukken, we gaan zo gewoon naar de winnaar van de Walcheren Muziekprijs. Ik wil nogmaals benadrukken dat dit een stimulans moet zijn. En dat dit een geweldige prestatie is geweest dat je hier al staat en kan staan en gekozen bent uit die vele activiteiten die Walcheren gewoon kent. Tromgeroffel hebben we niet. De Walcheren Muziekprijs 2010 gaat dit jaar naar... Nee, jullie hebben genoeg in spanning gezeten. De Walcheren Muziekprijs 2010 gaat naar de Glazen Kast. Alex, kom eens naar voren, kom eens naar voren. Hey, kom eens naar voren, Alex. Helaas hebben wij hier geen vertegenwoordiger van de Glazen Kast. Ik ga hem toch aan jou uitreiken. Alex. Breng de felicitaties over aan de Glazen Kast en hier de prijs. Ik wil toch iedereen bedanken. Ik ben zelf niet van de Glazen Kast natuurlijk. Dat hebt u al gemerkt. Ze zijn er niet, maar ik zal morgen direct de prijs overhandigen. Het is niet zo ver weg, hè. Het is in Middelburg. We zijn Stichting Walcheren Muziek en worden gesubsidieerd door Vlissingen en Middelburg. En vorig jaar hadden we, Adil, ook een Middelburgse organisatie. Ja, dit jaar weer. Maar zo erg is dat niet, hè. Adil komt uit Middelburg. Maar in ieder geval, ik zal uw applaus overbrengen aan de organisatie, de Glazen Kast. En goed, even afwachten hoe ze reageren. En bedankt alvast. Ik denk dat ik namens hen u allen mag bedanken. Ja? Voordat we verder gaan, want dit is eigenlijk het laatste. Ik kijk nogmaals naar jullie. Jullie heb ik genoeg gezien. Ja, ik wil gewoon nogmaals naast mijn dank dat jullie hier vanavond geweest zijn, vooral mijn respect betuigen
En dan in een positieve manier, want het is echt gewoon geweldig wat jullie gedaan hebben. Ik hoop dat de zaal dat ook zo ziet. En geef ze een echt Vlissings applaus voor hun En ik buig voor jullie. Nou, dan mogen jullie, ja, hoe stom het ook klinkt, langs die kant weer lekker een plaatsje zoeken in de zaal. En een applaus voor de aftocht van de genomineerden. Nou, terwijl zij een lekker plaatsje weer terug opzoeken in de zaal, wil ik me even richten tot de organisatie van vanavond. Het klinkt een beetje cliché. Het is een beetje standaard wat ze zeggen, maar ik wist niet zoveel over de Antillen. Ik wist niet zoveel over de hele situatie zoals die nou is. En natuurlijk maakte ik een grapje dat het enige zinnige wat ik kon zeggen tegen die vriend van mij, hoe het weer was, dat is een geintje. Dat begrepen jullie ook wel. Zo kortzichtig ben ik niet. Maar er is zoveel, die hele ontwikkeling, het is zo moeilijk bij te houden. En je moet wel gefocust blijven. En dat mis ik gewoon heel erg. Ik vind dit een klasse initiatief. Ik zou willen eigenlijk dat de Marokkaanse gemeenschap dit ook zou doen. Jezelf op een iets andere manier naar buiten brengen. Normaal, Antillianen, denk je toch aan feesten. Een beetje lekker dansen, een beetje lekker suipen. Aan het eind een beetje knokken. En ja, dit is gewoon heel erg leuk. Ik heb tot nu toe hele leuke dingen gezien. En ik ga zo meteen naar huis bellen dat ik iets later thuis ben. Want ik ga hier zeker nog de avond doorbrengen met jullie gasten. Hey, top. Dank voor jullie aandacht.